Uau, dia akan habri assim na dia. Shonan tudo feliz dia, bom dia. Goedemorgen. Feliz dia aqui na Holanda. Então, feliz dia para senang ay na Kosovo. Paso mamira Milen Elste Ikaba. Kuta undi no sinana na Kosovo, lanta Orlando Peters. Ta undi no sinana na Kosovo, kuta Ikaba. Si boto na Kosovo, botei. Manda nos ding inbox, laga no saco ta Kosovo, bota hashtag Kosovo. Pa no saco, bota lanta Kaba. Aí, inbox, não, manda nos um comentário na hashtag ou so, para nós saco botar lá na acaba e botar seguir nos boa plataforma arriba entrevista com. So na mita mais contento para que você está junto conosco. Nós ainda na Holanda que não feliz dia, é aí meu amigo, contar cubo. Feliz dia Pabo, welcome, bom bini. Danke que botar confia nosso dia para ter casa, ter auto, ter lugar, caminho da cuta, botei junto conosco sempre baixo. Não, você não tem máquina, você mesmo com contento e orgulhoso de poder pôr uma plataforma assim aqui. Arriba internet, modo que tudo rende por sim na mes chamar na plataforma, chegar na plataforma. Então, me matra para hobby meio de comunicação, pelo qual eu estou fazendo hoje aqui, junto com outro colega, tá, pelo qual que realmente meu coração sale a me ficar o que está bate passe sempre. Então, fazendo botar com te cos aqui, botar chamar para o guardo assim, para assim. Mesura, quando nós começar, me apone na minha mesura de 100. So, te sei te cos. Então, se você de 100, já, me ajuda, eu tenho que dizer. Compartilhar conosco, me apone o link de Site Top Media, dengan o comentário, não? Se você donação a nós, sostener nós, se você bem, for de corso, botar, se não, tem PayPal account de nós, se você donação via de PayPal, modo como para sostener entrevista com pessoa realmente, não te imaginava mesmo quanto trabalho que você está, não te imaginava mesmo quanto custo nós está fazendo para dia. Eu tenho visto que nós também começar com 2 cursos novos, proximamente, onde começa dia 5 ou 6, é já o primeiro domingo de junho, e onde nós queremos começar dia 1 de junho, de nome de Deus, proximamente, que mende nós mesmos sostém. Então, nós vamos começar a coisa aqui, botar mira que realmente nós queremos criar oportunidade para outro não. Na medida que nós estamos buscando ainda mais programa de deporte. Não que nenhum gente que está conhecido acaba no mundo de deporte. De programa, que um gente que não está conhecido que está bem desenvolver, se que nós aqui na plataforma. Me está buscando ainda para escrever. A mim para escrever mais sobre mesmo. Me que rende na outro para desenvolver no escrevimento e publicar. Ainda que escrever acaba que também join nós, pero a publicar o qual é uma escrever. A plataforma que tem. Se eu vou que algo não quer, pero 3.000 gente está lá nós. Essa é a realidade de AUE 23 de Mei. É que ela me traz tudo bem, mas é 23. Of 3.000 gente está follow nós. E se eu vou que algo não quer, grupo de gente voluntário apoia coisa aqui para vir assim aqui, me está mais agradecido mesmo por tudo que estão aqui conosco, foi de começo, para mim praticamente não tem ainda, porque todo dia nós estamos começando, antes não passa para me ajudar nós, me está mais agradecido mesmo, para sombra, realmente está buscando ajuda com nós essa coisa que é assim grande. Não me stop, senão me decidi papo então, é tipo de conexão, olha, não vai trigger outra coisa, nem tipo de comissão aí. Agora de domingo, a medida se deporte com minha boca, come mais bom mês. Não era lá única. Essa aqui tá bom comentário. Não, mesmo se tem que possa entrevista na relacionada com o deporte, ali nos páginas que me di. Mas pedi guru aí da cara para ajudar me buscar jovem que quer assim entrevista na deporte. So me te querer jovem um novo. So me te querer duna e criar cada ano novo. Se você não está bom, nossa plataforma está criando todo dia coisa novo e cada ano novo para assim coisa. Então, assim, nós ajuda a criar a comunidade nova que nós estamos aqui lá também, aí na Kosovo. Primeiro que me passa para nós invitados, na minha chama danke realmente, danke para o programa de ayer, danke nosso senhor Silvânia, que considera nossa entrevista ayer, uma entrevista de 1 hora e 45 minutos total. Me sabe que realmente o opinião é que está satisfeito, a entrevista aqui está de 5 milhões de clock, a que acaba, o opinião é que está satisfeito com o conteúdo e a forma também que nós fazemos. Nós estamos assim na strack ayer, mas toch, scherp pedir para a Silvânia,
e para mostrar ele que para ter grupo de gente que está waka assunto nas finanças do país, mas skerp mesmo. Anto botamida também que ela demonstrar em entrevista aqui que dentro a partir do MFK não tem joke system te hasta para atender o custo sério, modo que não pode atender com a massa dia. Bij deze, nosso amigo Charles Cooper, a Pitbull Cooper, que me dia basta. Com essa aqui da bebida, olha aqui. Você com me coi costa no Facebook da bebida, que me próximo post para Charles, lobida Pitbull Cooper. E isso na toa la chama bom menina nos invitaram de avond, então me nós estamos switch na holandês, para o programa de já domingo me tá bobos de nacht. Onze vriend, onze maat Edzar Ravelli, goedemorgen. Duidelijk een lange dag gehad gisteren. Hoe gaat het? Met mij gaat het in ieder geval goed. Nou, met mij gaat het ook prima. De energie is er weer. Als we achter deze laptop zitten, dan is het weer knallen. We gaan door, want ons publiek die wachten natuurlijk op alles van ons. En we gaan natuurlijk Bobo's in Den Haag vandaag ook doen. Ik zie dat ik het verkeerde overlay heb gezet, want het is niet politiek. Oh ja, het is toch terwijl jij dat aanpast, want ik heb natuurlijk net wel geluisterd naar je intro. Ik wil even de mensen eraan herinneren, hè? Je had het over groei en hoe je bent begonnen met dit als een vrijwillig project, zeg maar. En dan vind ik het toch wel leuk om te zien hoe we samen gegroeid zijn. Ja, want onze eerste kennismaking was volgens mij naar aanleiding van de noodwet. Juist, klopt. November. Nou ja, als je nu kijkt van november, Ravelli bekend als de IT-guy, de angstzaaier. En we kijken naar nu maanden later hoe het loopt. Zo zie je hoe we alle twee gegroeid zijn in wat we doen. Klopt. En wat ik leuk vind, is dat bijna iedereen vanuit de pers op Curaçao, die jou nodig hebt, die appt mij. Ik heb altijd gezegd, ik beschouw jou een beetje als een soort manager. want dat weten mensen niet, maar misschien is het wel goed om te zeggen. Kijk, nogmaals, mensen voor november, deed ik niks publiekelijks, weet je. Ik leefde in een grot, in een lab en that's it. Dus ik ben helemaal niet thuis in, weet je wel, wie welke journalist en zo. Dus voor de record, als mensen me benaderen voor een interview, ga ik altijd eerst naar Gravier om te vragen, Gravier, moet ik met deze mensen praten of niet? En voor de record, aan iedereen, zo zie je, Gravier is altijd eerlijk en vertelt me ook eerlijk, ook al is het een concurrent, is Gravier altijd degene die gewoon straight me vertelt, ja, die zijn te vertrouwen, kan je gewoon mee praten. Ja, klopt. Dus dank je wel daarvoor. En als het niet te vertrouwen is, dan zeg je ook van, je moet uitkijken, want die heeft een kleurtje of een doel. Ik denk dat we gewoon eerlijk kunnen zeggen, regelmatig heeft Gravier me al gered op dit gebied, mensen. Dus nogmaals, ik ben Gravier heel dankbaar. Wij gaan beginnen. We hebben van de week al gesproken. We hebben een en ander besproken over dat hele pandemie die we nu in zitten. Het weer is op zijn kop, om het zo te zeggen, over dit hele pandemie. En jij bent een van de mensen een van de redders eigenlijk, die soms men niet wil horen, maar uiteindelijk na een aantal maanden begint men wel naar jou te luisteren. En grappig ervan, want ik ben dit tegengekomen op jouw Facebook gisteravond. Dan wil ik jou vragen wat hier staat. Ja, dat is, voor mij was gisteren een hele bijzondere dag. Kijk, mensen kennen mij als iemand die af en toe een grapje maakt en goed lachs is. Maar ik ben niet te trots om toe te geven dat ik gisteren echt heb staan janken. Echt serieus hard heb staan janken. Maar om iets heel moois. Kijk, toen ik... En ik vind het belangrijk om dat even uit te leggen. Kijk, ik begon maart vorig jaar met dat onderzoek. Weet je wel, dat onderzoek dat hebben we zelf gefinancierd. Dat is 5 maanden heel hard werken geweest. Ja, dan vind je een soort ei van Columbus. Ja, wauw, ik kan voorspellen, het gaat om de luchtvochtigheid. Waardoor je ontdekt iets wat heel bijzonder is. Namelijk een extreem belangrijke maatregel die je kan nemen om dat virus te bestrijden. En ik heb brieven gestuurd naar overheden, in de zomer met scholen gepraat. En je merkte dat er gewoon heel veel weerstand was. En toen die noodwet kwam, want daarom vind ik het wel belangrijk om daar een keer toch even op terug te komen. Toen die noodwet kwam, ja, ik schrok me kapot. Met name omdat daar een stuk stond over het beperken
van de vrijheid van meningsuiting. En ik was al maanden bezig om te proberen mensen bewust te maken van aerosolen, luchtvochtigheid, omdat het gewoon heel belangrijk is. En ik raakte eerlijk gezegd een beetje in paniek toen ik dat zag, want ik had zoiets van, shit, voor hetzelfde geld verbieden ze dat je hierover mag praten. Hè? Dat zie je nu ook op Facebook. Hè? Veel mensen vergeten dat. In november was dit nog niet zo. Maar nu, en ik zal ze niet gebruiken, hè, want zo in die situatie zitten we helaas. Hè? Dus nu is het zo dat als je bepaalde dingen op Facebook, bepaalde woorden schrijft, dan word je gewoon geblokt, je wordt geband. Ja. Dus, en dat bedoel ik niet als van, ik had gelijk, maar je ziet, dat was mijn angst. Hè? Kijk, ik heb het voordeel dat luchtvochtigheid niet beschouwd meer wordt als slecht. Maar mensen die het over een bepaalde medicijn hebben bijvoorbeeld, wat best zich al bewezen heeft, die worden verwijderd. Dus in november, toen ik die wet zag, toen raakte ik in paniek, want ik had zoiets van, straks wordt het praten over aerosolen wordt verboden. En daarom ben ik dus in november met die video gekomen. Ook omdat ik natuurlijk wist wat er ging gebeuren op het gebied van dat virus. Dus kijk, en nu zijn we een stuk verder. En inderdaad, dat is dat plaatje, Gravier, wat je hebt laten zien. En misschien is het goed om die weer in beeld te brengen. Die heb ik hier. Ja. Ja, laten we beginnen met de linker, Marion Koopmans. Marion Koopmans is de hoofdviroloog en de hoofd van de Erasmus Viral Science afdeling in Rotterdam. Zij is de viroloog van het OMT, die het beleid in feite bepaalt aangaande de coronapandemie. Marion Koopmans is ook degene die voor de WHO werkt en naar Wuhan is gegaan om daar onderzoek te doen. Zij is een van de meest belangrijke virologen ter wereld. Ja. En die heeft gisteren mijn studie, want mijn studie is nu gepubliceerd. Dat is ook het linkje wat je ziet waar zij een tweet over schrijft. Ja, en Marion Koopmans, een van de meest belangrijke mensen ter wereld als het gaat om coronabeleid, heeft gisteren publiekelijk gezegd, jongens, luchtvochtigheid toevoegen. 2 woorden, maar die 2 woorden zeggen alles. Add humidity. Ja, en dat is natuurlijk een ontzettende mooie validatie van een jaar werk wat ik gedaan heb. Waarin mensen me monteur hebben genoemd en van alles en nog wat. Ja, en feit is gewoon, weet je wel, op het moment dat Marion Koopmans jouw research tweet, dan is die discussie klaar. Nou, over die discussie gesproken, de meest belangrijke wetenschapsjournalist in Nederland, dat is Maarten Keulemans, die is wetenschapsjournalist voor de Volkskrant. Die heeft gisteren ook over mijn onderzoek getweet. En mensen lezen het vanzelf. Ik kan zijn humor wel waarderen. Hij zegt, een van de 17 miljoen zij-instromers in de virologie, die doorploeterde tot serieuze wetenschappelijke paper. Moraal, luchtvochtigheid maakt behoorlijk uit voor overdracht virus. Ja, dat is zo'n enorme bevestiging. Dat nu ook, weet je wel, als die 2 het zeggen in Nederland, dan heeft dat enorm veel impact voor het beleid. En ik ben gewoon ontzettend trots, want meneer Keulemans is behoorlijk kritisch op mensen want in feite zegt hij van als je geen viroloog bent, dan moet je gewoon, of epidemioloog of immunoloog, dan moet je gewoon je mond houden. Daar is hij heel streng in. En het feit dat hij mij zo'n enorm mooie compliment maakt, dat is, dus ik ben daar heel dankbaar voor. Nou, in het parlement zeggen wij, badal un batazo. Dit is een home run in het honkbalwereld. Wat je hebt, zo beschouw ik het ook. Hè? En dat schreef ik gisteren ook. Weet je wel, ik hoop dat wij Antillianen, maar ik richt me even tot de Curaçaoënaars, dat we ook met z'n allen trots zijn. Hè? Want uiteindelijk ben ik een product van het eiland Curaçao. Weet je wel? Ja. En ik zeg altijd, je wordt gevormd door de 3 O's. Hè? Je ouders, je opleiding en je omgeving. Nou, mijn ouders zijn Curaçao. Mijn opleiding was Curaçao. En mijn omgeving is Curaçao. Ja, en dan vind ik het gewoon heel gaaf, weet je wel, dat ik Curaçao op deze manier mag vertegenwoordigen. Ja, dat is weten. Hopelijk dat men jou ook op Curaçao meer herkennen. En open zijn om met jou samen te werken. Dat is mijn
echt dat wil ik zo graag. Ik ook. Kijk, daar zal ik, dat is iets wat ik ook niet onder stoelen of banken wil steken. Kijk, op dit moment adviseer ik al 2 eilanden in het Caribisch gebied. Helaas nog niet Curaçao. Ik zou het liefst, kijk, mijn hart. Kijk, voor mij, ik kan het eiland nog niet noemen, maar voor mij persoonlijk is een ander eiland belangrijker voor mijn carrière en mijn aanzien. Want dat is een heel groot eiland en binnenkort wordt bekend dat ik daar een hele belangrijke rol heb. Voor mij persoonlijk is dat eiland eigenlijk beter. Maar voor mijn hart, weet je wel, ik wil niks lievers natuurlijk dan Curaçao daarin adviseren. En ik hoop dat ze er open voor staan. We gaan het merken, weet je wel. Merken. Maar sprekende over het adviseren van de eilanden, dan wil ik met jou overgaan naar het hele horeca gebeuren, want jij hebt wat adviezen, denk ik, al geschreven hierover. Ja. Wat zouden wij moeten doen, precies voor dit hele horeca gebeuren? Nou, laat me allereerst beginnen met 1 opmerking. Ik krijg en mensen, ik stel het ontzettend op prijs hoeveel vragen ik krijg. En ik probeer ze echt zoveel mogelijk te beantwoorden. Maar de nummer 1 vraag die ik krijg is: Edzard, kan ik bij jou een purifier kopen? Nou, dan is mijn antwoord: sorry, ik verkoop op Curaçao geen purifiers. Nog altijd niet. Ga ik ook niet doen. En het tweede, dan is de vraag van oké, maar kan je me een goede purifier aanraden? Ook daar weer het eerlijke antwoord is: ik ben niet bekend met wie purifiers op Curaçao verkoopt. Ik hou me er niet mee bezig. Dus toen was de derde vraag die ik dan altijd krijg is: oké, maar kan je iets vertellen over de specificaties? En dan stel ik de vraag: oké, want dat heeft te maken met specificaties. Waar ga je hem plaatsen? Waar is die voor? En opvallend vaak, echt opvallend vaak, hoor ik: die wil ik in mijn slaapkamer zetten, want ik heb daar een airco. Mensen, en daarom moet ik eerlijk zeggen, heb ik af en toe best een beetje last als ik een of andere commerciële man, dat ik daarvan beschuldigd word. Want als ik purifiers had willen verkopen, dan had ik natuurlijk niet gezegd wat ik nu ga zeggen. In je slaapkamer heb jij geen purifier nodig. In jouw slaapkamer heb je geen humidifier nodig. Nou, iemand die wil verkopen, die zou dat niet zeggen. En daarom wil ik dat nog 1 keer uitleggen. Het coronavirus is niet een stel wespen die aan het vliegen is op zoek naar mensen. Dat virus zit in ons. Wij ademen dat virus uit. Dus als jij in je eentje in een slaapkamer bent, dan is er geen virus. En dan heb je dat allemaal niet nodig. Dat is punt 1. Punt 2. Oké, dan zegt iemand: maar ik heb visite. Dan zeg ik: oké, waar zit die visite? Nou, en dat is meteen een stuk voor de horeca. Dan zeggen ze: we zitten op mijn porch. Dan ben ik de eerste die ze zeggen: als je op je porch zit, lees op een terras. Je hebt geen purifier nodig. Je hebt geen humidifier nodig. Dat heb je gewoon niet nodig. Dus ik wil ook niet dat je dat gaat kopen, want het is zonde van je geld om iets te kopen wat gewoon geen enkel effect gaat hebben. Dus waar heb je, en daar gaat het om, de derde besmettingsroute, de aerosol, dat is in een slecht geventileerde ruimte. En hoe kleiner die ruimte en hoe meer mensen erin komen, hoe hoger de concentratie. En dat is waar je wil beschermen. Maar daar wil ik zo dadelijk op komen. Laten we even beginnen, Gravier, als je dat goed vindt, met een protocol wat ik geschreven heb. Wat gesteund wordt trouwens, ik kan het 1 miljoen keer vertellen. Wordt gesteund door Harvard, Yale, Cambridge, Columbia Tech, Virginia Tech, TU Delft. Die staan allemaal achter dit protocol wat ik geschreven heb maanden geleden. Nou, maanden geleden kon er nog getwijfeld worden aan meneer Ravelli. Nou, we hoeven niet meer te twijfelen aan meneer Ravelli. Die tweets die zijn daarom heel belangrijk. Dan moeten we beginnen met, laten we eens inderdaad een beetje naar beneden scrollen, Gravier. Ik wil even hierbij stilstaan. Dit plaatje wat je nu laat zien. Dit is een onderzoek wat jaren geleden gedaan is door het RIVM zelf. En wat daar staat is high infectivity and pathogenicity of influenza A virus via aerosol and droplet transmission. Dus wat ik wil dat mensen begrijpen is, het is niet of. Er zijn 3 besmettingsroutes. Direct contact, elkaar handen geven dus. De 1,5 meter druppel, waarom we op 1,5 meter moeten staan. Dat is de zogenaamde droplet.
Ja. En de aerosol, dat is de derde. Dus als jij überhaupt een ruimte of een plaats waar mensen samenkomen wil beschermen, dan moet je dus beschermen op 3 gebieden. Ja, dus, en daarom zeg ik ook, het is niet zo, mensen moeten niet een vaccin zien als de magic bullet in zijn eentje. Of een purifier zien als de magic bullet in zijn eentje. Helaas is dat te makkelijk denken. Je moet alle 3 die plaatsen, daar moet je bij stilstaan. Dus mensen, dit is bekende wetenschap van al meer dan 10 jaar oud. Hè. Daar staat ook dat een aerosol wel 20 keer besmettelijker is dan die 1,5 meter druppel. Dus daarom moeten we daar goed rekening mee houden. Maar laten we even met het allereerste beginnen. Direct contact. Als we naar beneden scrollen. Ja, dan scroll maar door. Want dat stukje dat gaat echt op de inhoud. Ja, dus misschien is het goed om bij deze dikke letters even stil te staan. Hè. In het Engels staat het dus. Hè, wat is de recap? We bevechten dit virus door direct contact te beperken. Direct contactbesmetting te beperken. De 1,5 meter druppelbesmetting te beperken. En aerosolen te beperken. En bij aerosolen is het ook goed dat we erbij stilstaan. Dat je het een beetje moet zien als een soort gif. Met andere woorden, als jij even 30 seconden in een slecht geventileerde ruimte bent, hoef je niet in paniek te raken. Want het heeft te maken met tijd. Dus op het moment dat jij daarentegen 20 minuten in een slecht geventileerde ruimte bent, dan bouwt dus die viral load op. En als er genoeg load is, dan word je ziek. En nog meer load, dan word je goed ziek. Dus dat is even belangrijk dat we daarbij stilstaan. Het gaat om de 3 routes. En voor die 3 routes moet je dus een oplossing hebben. Maar het moet natuurlijk ook een oplossing zijn die in de praktijk uit te voeren is. Als je oplossing is, je moet iedere 10 seconden je handen wassen. Ja, dat is niet uitvoerbaar. Nou, en daar hebben we goed over nagedacht van oké, hoe maken we het nou uitvoerbaar? Als je het niet erg vindt, Graveer, om iets naar beneden te scrollen, gaan we de eerste behandelen. Dat is wat ik hier ook beschrijf. Van, het moet, iedere propositie die je voorstelt, die moet zichzelf uitleggen. Maar we kunnen naar beneden scrollen naar stap 1. Ja. Kijk, en ik ben een voorstander, en dat wordt op Curaçao door een aantal mensen niet op prijs gesteld. Ik ben natuurlijk heel direct. Ik vertel gewoon waar het op neerkomt. En dat wordt soms niet gewaardeerd. Hè. Je weet het, Nostrum Curaçao, we zijn vanwege beleefdheid gewend om in omwegen te praten. Ja, en ik geloof dat in het geval van de coronapandemie moet je gewoon heel duidelijk zijn. Ja? Dus waarom hygiëne? Nou, het staat er al. Hè. Laten we het even lezen. Hè. An active virus on your hands gets into your body, you get sick and you might die. You might infect someone and they might die. Dat is uiteindelijk de simpele realiteit. Ja, dus als ik jou een hand geef, dan komt dat virus op jouw hand. Je zit 5 keer per uur zonder dat je het door hebt aan je gezicht. Dat virus komt in je lichaam. En uiteindelijk kan jij er misschien niet aan sterven. Maar jij geeft weer iemand anders een hand. Die iemand anders een hand geeft. Die iemand anders een hand geeft. En die is veel te zwaar. Ja, die is te zwaar. En die is op leeftijd. En die sterft. Maar dat is uiteindelijk omdat iemand in die keten toch die hand gegeven heeft. Dus wat is de oplossing? Een sanitizer. Nou, wat zie ik? Ik zie tegenwoordig overal waar ik binnenkom, zie ik van die stations waar ik mijn hand moet gebruiken. Ja. Vreselijk vind ik dat. Laat me daar gewoon heel eerlijk over zijn. Ik vind het vreselijk. Ten eerste zijn ze vaak met een hele hoge ethanolconcentratie of alcoholconcentratie. Het stinkt. Het is slecht voor mijn huid. En ik gebruik het alleen als ik binnenkom. Ja, alsof het een uur later de boel nog beschermt. Dus ik ben zelf op zoek gegaan. En als je naar beneden scrolt, dan kunnen we dat plaatje ook laten zien. Van die sanitizer die ik zelf gebruik. En en nogmaals, ik ben niet bezig met verkopen. Maar dit is gewoon een hele simpele oplossing. Je ziet het, dat is een hele kleine pocket spray. Hij heeft 225 sprays, dus je kan daar gewoon een week mee doen. Hij past in je hand, hij past dus in je zak. En als ik dus ergens binnenkom,
en vind ik ook leuk, dit ding bevat geen alcohol of ethanol. Dus het is ook nog goed voor je huid. Oké. Ja, dus het is goed voor je huid, het is goed voor de kinderen, hè, want kinderen en ethanol moet je ook niet samen willen laten gaan. En dat is gewoon iets heel praktisch. En de kosten zijn ontzettend laag. Oh. Dus in het geval van, dit is een paar euro, dus een paar florien. Dus in het geval van, en nogmaals, dat zou ik doen, als ik een restaurant zou hebben, ik zou dit uitdelen. Ik zou bijvoorbeeld hier de naam van mijn restaurant opzetten met het telefoonnummer in plaats van een kaartje. Ik zou een jelletje geven. Ja. Het is goedkoop. Bij binnenkomst als mensen, dan krijgen ze zo'n ding. Dat scheelt ook, want dat is een ander ding. De meeste mensen zijn niet een expert op dit gebied als ik. Dus zij denken, ik heb een mondkapje nodig. Dus ze kopen ieder mondkapje, ook al is het een shit mondkapje. Of ze kopen een gel, terwijl het een slechte gel is. Nou, en hier heb je dus ook het voordeel dat je niet alleen je organisatie beschermt en je klanten. Maar eigenlijk worden jouw klanten nu mensen die andere mensen in die keten beschermen. Dus het zou voor mij zelf ook nog gewoon een marketing. Als ik een restauranthouder was, zou ik dit doen. Of een hoteleigenaar. Ik zou dit gewoon doen. Als extra inkomstenbron. Zet hem op je toonbank neer. Verdien er een paar gulden aan. Maar je biedt een stuk toegevoegde waarde aan mensen. En het is een marketingbron voor je organisatie. En het is misschien zelfs een inkomstenbron. En je maakt het nogmaals makkelijk. Die spray. Ik geef iedereen een hand tegenwoordig. Waarom? Want ik steek mijn hand uit. Ik zeg, ik spray jouw hand. Ik spray mijn hand. En we geven elkaar gewoon een hand. Nou, dus dit is al één. Dat is dat direct contact. Kijk hier misschien is dit ook op Curaçao te koop? Nee, deze is niet op Curaçao te koop. Dat weet ik toevallig heel zeker. Ik moet er niet geheimzinnig over doen. Kijk, misschien is het, weet je wat, Gravier, ik wil daar zo dadelijk op terugkomen. Ik beloof dat ik hier iets over ga zeggen, maar ik wil het allemaal, kijk, wat ik al zeg is, ik wil het allemaal samen zien en niet één ding. Nou, dus dan hebben we inderdaad de tweede stap. En dat is dus die 1,5 meter druppel. Ja, dus even weer een recap, jongens. Voor aerosolen hoef je dus op een terras niet bang te zijn. Voor aerosolen moet je in de airco je zorgen maken. Maar die 1,5 meter druppel bestaat op beide plaatsen. Ja, dus er is geen excuus, zeg ik maar even, om niet aan die 1,5 meter te houden. Ik wil daar, voordat ik kritiek krijg, wil ik daarbij vertellen. Alles is wel gerelateerd aan de prevalentie. Dus kijk, het is heel simpel. Als er geen virus op Curaçao is, ga op elkaar schoot zitten. Ja. Veel plezier. Dus je moet alles in de context zien van die prevalentie. Hè? Dus hoe meer mensen besmet zijn op het eiland, hoe meer voorzichtiger we moeten zijn. Dus ik bijvoorbeeld nu vind, jongens, ga gewoon lekker. Nu is het zo laag. Ik zeg, ga gewoon lekker. Vergeet die 1,5 meter. Ga dat gewoon lekker op elkaar schoot zitten. Maar het moment dat dan die prevalentie stijgt, dat is het moment dat ik zeg van, hey jongens, even de teugels weer aanhalen. Even die 1,5 meter. Dus dat wil ik wel aangeven. Jongens, ik ben voorstander van die 1,5 meter bij een hogere prevalentie. Nu zeg ik, nee, we hebben ook 1,5 meter niet nodig. Maar als het gaat stijgen, dan weer wel. Nou, maar die druppel, en even kijken hoor, of ik hem hier heb. Nee, die heb ik niet bij me, dus we moeten het even anders doen. Die druppel, en dat merk ik in de horeca dus ook. Als je het niet erg vindt, Gravier, kan je iets naar beneden scrollen, want daar wil ik wat over laten zien. Waarin ik het heb, er is een plaatje. Ja. Kijk, daar op dat plaatje laat ik dus zien dat met een fluoriserende stof, dat je dus kan besmetten met bijvoorbeeld aan je handen aan je gezicht te zitten. Alleen, dit zie jij alleen maar als ik een UV-licht op mezelf zet. Ja. Zonder dat UV-licht had je dat gewoon niet gezien. Dat heb ik in een demo ook laten zien. Dus mijn voorstel, en ik ga hem toch even pakken hoor. Geef me echt, want ik vind het te belangrijk. Geef me 5. Wacht even op Ed Valley, die gaat heel even wat halen.
Weet je wat? In deze tussentijd wil ik jou dit laten zien, hè? Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te cu setor de noite para turno serviço nang off patrão cita. Se você tracita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesora, pone o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente horta clapa servibo na e momento como ta kumini abo. Nou, daar ben je er weer. Ja, kijk, even heel praktisch. Ja, kijk, dit zou ik dus het personeel aanraden. Het voordeel hiervan is dat de klant kan nog steeds mijn mond zien. Ja, dus dat is een van de kritieken van het mondkapje. Is dat op het moment dat ik dat mondkapje heb, dan zie je mijn lippen niet. Nou, dus dit is al één groot voordeel. Ik zou het personeel dus hierin rond laten lopen. Nogmaals, ook weer in de context van de prevalentie. Ja, dus als die prevalentie hoger is, dan zou ik dat adviseren. Want daarmee hou je die 1,5 meter druppel tegen. En dan als personeel maak je dan de kans kleiner dat je je klanten besmet. Dus face shield zou ik adviseren. Want daarmee hou je echt die 1,5 meter druppel tegen. Nou ja, en dan blijft de derde route over. En dat zijn de zogenaamde aerosolen. Nou, ja, even wat tussendoor, Edzard. Zou je ook adviseren voor die andere face shield, dus die halve zo, dus aan de onderkant, ik heb hier, daar ben ik snel eentje aan het zoeken, zodat we dit kan delen met onze volgers. Zou je deze ook adviseren, of zou je zeggen van nee? Laat me raden, hij ziet er een beetje, ja, ik ben benieuwd. Ik denk al dat ik hem weet. Ik heb letterlijk eergisteren in een restaurant gegeten, waar het personeel dat op had. En toen heb ik ze heel aardig, maar wel redelijk streng toegesproken. Dit zijn de meest gevaarlijke die er zijn. Je kan beter geen mondkapje dragen dan dat je dit mondkapje draagt. Dit mondkapje maakt het erger. Nou, dat wil ik graag laten zien. Kijk, ik doe dat even met... Kijken of dat met een blaadje kan. Nee, ik begin even hiermee. Mensen kunnen het zelf uitproberen. Op het moment dat ik nu blaas, want hij is hierboven, is hij afgesloten. Ja, dit ding is eigenlijk dat ding wat jij liet zien, maar dan ondersteboven. Ja, klopt. Ja. Hier is hij afgesloten. Dus als ik nu blaas, dan blaast letterlijk de lucht naar beneden. Mijn aerosolen blazen naar beneden. Ze blazen niet omhoog, want hij is afgesloten. Ze blazen niet aan de zijkant, want de zijkant is hij afgesloten. Dus die aerosolen worden naar beneden geblazen. Die druppels worden naar beneden geblazen. Op het moment dat ik hem andersom draag... dan gaan die Exact. Mensen bedoelen het hartstikke goed. Ik snap ook waarom die mensen dat willen dragen. Omdat ze denken van, mensen kunnen dan mijn mond zien. We kunnen beter praten. Maar nou net dat mondkapje zorgt ervoor dat die aerosolen omhoog geblazen worden. En dat verergert het juist. Dus nee, die alsjeblieft, die niet dragen. En heel eerlijk, als jullie mensen tegenkomen die het dragen, vertel ze dit alsjeblieft. Ja, ik zal het zeker benoemen, want hier in het dorp lopen het meeste met die mondkapje dan in de restauranten. Ja, ik zie het en ik snap het ook. Ik snap ook waarom mensen dat willen doen. Want ze bedoelen het juist. Ja, precies. Ze bedoelen het hartstikke goed. Ja. Alleen helaas kan goede bedoelingen ook leiden tot slechte resultaten. Ja. Oké. Dan gaan we verder met dit stukje. Oké, hier waren we. Ja, dus daarom adviseer ik dus de face shield. En by the way, die face shield kan je dus ook iets leuks mee doen. Zoals je ziet, hier heb ik mezelf opgedost. Je kan dus die face shield ook opdossen. Je kan die face shield beschilderen. Je kan als je een nachtclub hebt bijvoorbeeld, dan kunnen zelfs klanten ermee rondlopen. Je zet een UV-stift. Mensen kunnen iets leuks doen met iets leuks schrijven of zo met een UV-stift. En dan maak je het een leuke ervaring. Want één ding heb ik geleerd van de 20 jaar dat ik ook softwareontwikkeling doe.
Je moet zorgen dat je dingen leuk maakt voor mensen. Als je het leuk maakt, dan gaat men het doen. Als het pijnlijk is, gaat men het niet doen. Hè? Als ik 20 keer per dag mijn handen met ethanol moet wassen en ik heb blaren, ja, de volgende dag ga ik dat niet meer doen. Dus je moet het leuk maken. Nee. Dus dat zou ik adviseren. Van joh, niet alleen face shield, maar doe er ook iets leuks mee. Maak reclame voor jezelf. Maak een grapje van de dag. Zet een menukaart erop bijvoorbeeld. Ja, Weet je, maak het leuk. Dat is wat ik probeer mee te geven. Als ze maar wel een face shield gebruiken. Dan gaan we verder. Ja, en dan komen we dus op de aerosolen. Nou, nogmaals, toen ik dit schreef, wie was Ravelli, zal ik maar zeggen. Nou, ondertussen heb ik mijn sporen verdiend. Curaçao is iets anders dan Nederland. Hè? Dus ons onderzoek in Nederland toont aan dat je een luchtbevochtiger nodig hebt en dat de beste manier van bescherming is. Daarom heb ik ook een discussie met sommige mensen die denken dat ze weten wat ze zeggen, terwijl ze er geen verstand van hebben. Er zijn mensen die hebben het in Nederland over ventilatie. Nou, het is hartstikke leuk, hè? Zet je raam, want het idee is, ja, ik zet mijn raam open en dan gaat dat virus weg. Nou, we weten uit onderzoek dat alleen een raam open niet genoeg is. En bekijk het weer als roken. Als ik in jouw huis rook en je zet een raam open, stinkt het nog steeds in je huis. Dus ventilatie is gewoon niet genoeg. Dat is punt 1. Punt 2. In de winter, als het buiten 3 graden is, ja, wil ik niet dat mijn dochter in een klaslokaal zit die 14 graden Celsius is. Snap je? Dus in Nederland is een luchtbevochtiger, en daarom wordt hij nu ook door Marion Koopmans in feite aangeraden en door Maarten Keulemans, is een luchtbevochtiger veel efficiënter. Nou, dat is dus in Nederland, in de horeca, zou ik een luchtbevochtiger adviseren. Op Curaçao is dat anders. Op Curaçao heb je namelijk al een hoge luchtvochtigheid, omdat het buiten warm is. Dus ik zeg ook daar weer, jongens, gooi de terrassen vooral gewoon open. Niet beperken, niet 50% capaciteit. Gooi ze gewoon open, want buiten is gewoon veilig. Alle onderzoeken laten dat zien. Zeker op Curaçao. In de rest van de wereld is de kans dat je buiten besmet raakt 1 op 1000. Nou, ik durf er niet een harde getal aan te zetten, maar gevoelsmatig is op Curaçao de kans dat je besmet raakt 1 op 2500. Nou ja, en als je dan daaraan doodgaat, is dat 1 op 650. Dus weet je, het is ongeveer gelijk aan door bliksem getroffen worden. Buiten op het terras gewoon helemaal prima. Nou, als je dan toch mensen binnen wil hebben, en je hebt een airco, dan raad ik een luchtbevochtiger aan en of een luchtreiniger. En dat wil ik even uitleggen. Mensen hebben het, ik heb mij al vaker over purifiers horen praten. Een purifier die zuigt viruslucht in feite weg. Een humidifier, een luchtbevochtiger, die voorkomt eigenlijk aerosolen. Ja. Dus het mooiste wat er zou kunnen zijn, is dat je zowel een bevochtiger hebt als een reiniger hebt. Omdat je dan eigenlijk, ik zie dat als de airbag in combinatie met de bumper. Beide dragen ze bij tot veiligheid. Dat zou ik adviseren. En daar wil ik, als je dat goed vindt, Gravier, nu op terugkomen. Er werd aan mij er werd zojuist een goede vraag gesteld. Er zijn mensen die zeggen, ja, Ravelli, hartstikke leuk, maar weet je, de horeca is maanden dicht, we hebben geen geld, dus we kunnen zo'n humidifier kunnen we gewoon niet betalen. Zo'n purifier kunnen we niet betalen. Nou, ik heb het eens berekend. Als je het beste van de beste wil in een restaurant met een airco, zou het eigenlijk die 2 dingen zijn. Nou, inclusief installatiekosten moet je denken aan $1000. Okay. Ik stel voor dat de Curaçaose overheid, en nogmaals, dit advies geef ik aan andere eilanden, en er is er eentje, is dat al aan het doen. En daarom hoop ik dat Curaçao niet te lang wacht, want anders hebben zij een probleem straks. Mijn advies is aan de overheid, is van joh, doe een openbare aanbesteding. Daar wil ik al mee beginnen. Ik hou niet van deals onder de tafel. Dat is te veel gebeurd. Ja. En dit is ook mijn manier van bewijzen dat het mij echt om de integriteit gaat en niet om geld verdienen. Ik vind dat de overheid dus een openbare aanbesteding zou moeten doen. En het komt er kort gezegd op neer dat ze dus, laten we zeggen dat op Curaçao 1000 horeca-ondernemingen zijn. Is niet zomaar, is gewoon even een voorbeeld. Het cijfer, er zijn er 1000. Nou, ik zou een openbare aanbesteding doen bij fabrikanten. Ik zou zeggen, joh, ik wil 1000 purifiers, 1000 humidifiers, die ga ik kopen. En ik zou die als overheid die kopen. Het voordeel namelijk is, als je 1000 van die dingen koopt, dan
daalt de kostprijs. Want je hebt dan natuurlijk korting wat je kan krijgen, omdat je 1000 van die dingen koopt. Dat is 1 voordeel. Het tweede voordeel is, je laat iemand zoals ik, met expertise, laat je natuurlijk het bestek schrijven, zoals dat heet. Ja, Hè? Aan welke voorwaarden moet dit ding voldoen? Voldoen, ja. Ja, het voordeel daarvan is dat de volledige horeca dan ook weet van, hey, dit is, weet je, top of the line. Dit is niet, om maar een grapje te gebruiken, Alibaba shit. Die grap werd over mij gemaakt. Hij verkoopt Alibaba dingen. En de overheid, die financiert dat. Nou, we praten over 1000, dus we praten niet over tientallen miljoenen. Dat valt reuze mee. De overheid stelt dus dat beschikbaar gratis aan de horeca, zodat die horeca safe is. In combinatie wel met dat hele protocol. De handgel, de face mask, dus al die dingen samen. Dus ook een protocol. Mhm. En mijn voorstel is dan dat de horeca een zogenaamd coronatax gaat innen. En dat is een coronatax van een paar gulden. Ja, ik bedoel, minder nog dan de delivery cost die nu betaald wordt om je eten nu te bezorgen. Minder dan dat. Die tax, dat gaat dan naar de overheid en dat betaalt dus voor al die equipment en die spullen. Dus het voordeel is, ten eerste geloof ik dat een klant graag een paar gulden betaalt, omdat hij weet dat we met z'n allen bezig zijn om te investeren in de volksgezondheid. Die klant die heeft dan ook het gevoel dat hij veilig is en dat hij gewoon weer vrij kan leven. Toeristen vinden het leuk, want die toerist die heeft ook het gevoel van, wauw, hier zijn ze serieus bezig met wetenschap en met het beschermen. En de overheid, in tegenstelling tot voorgaande kabinetten, die heeft een keer een sluitende begroting. Het geld komt dan ook terug. En het vierde voordeel daarvan is dat het dus zichzelf betaalt, maar internationaal natuurlijk heel positief uitstraalt in de rest van de wereld. Ja. Dat is kort door de bocht gezegd, wat ik dus voorstel, in combinatie met een derde element. In Nederland heb ik een dashboard gebouwd die rekening houdt met luchtvochtigheid. En het komt erop neer, in Nederland werkt die dashboard dat als het rood is, dan weet je van, oké, door de luchtvochtigheid is de kans op aerosolen nu groot. Iets meer voorzichtig zijn. Als het groen is, zeg maar, dan mogen de regels eraf. En dat is iets wat ik ook wil adviseren voor het eiland Curaçao. Een zogenaamd... Coronaweer.nl, toch? Dat is het? Ja, klopt. Alleen, nou moet ik er wel bij vertellen, en zo zie je maar, no good deed goes unpunished. Ze hebben ons een paar weken geleden gehackt en hebben heel veel schade aangericht. Dus de site is nu even offline. Dat is heel vervelend tegenwoordig, dat ook als je goed probeert te doen, sommige mensen willen niet dat er goede dingen gebeuren. Maar het principe, Gravier, als je het wil laten zien, bijvoorbeeld, ik weet niet of je dat ter plekke wil doen, maar we hebben natuurlijk de dashboard van de Rijksoverheid. Is een beetje hetzelfde idee. En het heeft me verbaasd, eerlijk gezegd, dat Curaçao dit niet heeft. Ik zal dat even uitleggen, want ik ken jou een beetje, volgens mij ben je hem nu aan het zoeken. En terwijl jij zoekt, ga ik het wel even uitleggen. In Nederland heb ik een dashboard, maar de overheid heeft ook een dashboard gemaakt. En in die dashboard kan je dus, de corona-dashboard, kan je dus een groot aantal dingen zien. Je kan zien in jouw gemeente hoeveel mensen zijn besmet, hoe is de besmettelijkheid, hoeveel mensen liggen er in het ziekenhuis. Het geeft een algemeen beeld van de situatie. Zodat mensen ook snappen waarom je meer of minder maatregelen moet nemen. Ja, dit is dus mijn dashboard. En die dashboard van de Rijksoverheid, dus nogmaals, we hebben hem nu offline gehaald. Maar normaal gesproken zie je dus op de kaart, zie je al die KNMI-weerstation. Precies. Nou, en daar laten we dus allemaal gegevens zien en grafieken. En daardoor kon ik bijvoorbeeld laten zien dat er in gemeente Gooise Meren niks aan de hand was. Want er was gewoon geen virus op dat moment daar. Nou, nogmaals, dat is nu niet zichtbaar. Dus ik zou zeggen, Gravier, laat die maar even zitten. Maar ik denk dat mensen wel algemeen snappen wat ik bedoel. Dus wat zou ik doen voor Curaçao? En ja, ik geef toe, ik zou dat heel graag willen doen. En ik hoop echt dat ze me vragen om dat te doen. Want dit is gewoon iets wat ik heel goed kan. Is een dashboard maken voor het eiland Curaçao. Waar mensen dus zien, niet alleen dat plaatje op Facebook. Ja. Maar dat mensen veel beter, want dat plaatje laat alleen getallen zien zonder context.
Ja, ik weet, doordat ik die plaatjes bereken, zeg maar, dat nu de prevalentie heel laag is. Hè? Dat getal 1 op 600 tests, ja, dan weet je gewoon, joh, er is bijna geen corona. En eigenlijk vind ik dat de zogenaamde medida's, de maatregelen, gebaseerd moeten zijn op data. Ja? Dus dan, zodat mensen het ook begrijpen. Dat we ook met bijvoorbeeld, dat we zeggen, oké, alles onder de 4% prevalentie. Dus ik ga het even heel concreet maken. Als er 100 testen zijn en 4 mensen zijn positief maar, dus dat is 4%, dan zeg ik, jongens, geen regels. Gewoon vrijgooien. Ga gewoon doen alsof er geen corona was. Wat we nu eigenlijk hebben op het eiland. Ja, nu zijn die maatregelen volstrekt overbodig. Ja. Volstrekt. Nou, maar we weten bijvoorbeeld, en dat is dus zo'n belangrijk aspect, we weten natuurlijk dat dat virus ook geïmporteerd wordt. Nou, en dat bepaalt de prevalentie. Dus even als voorbeeld, de piek die we hebben gehad was een prevalentie van 30%. Dat betekent van die 100 tests waren er 30 mensen waren positief. Nou, dan is het, zoals we op Curaçao zeggen, serio. Dan is het heel serieus. Kijk, en bij 30 vind ik ook dat je maximale regels moet stellen. Dus, en het voordeel van zo'n dashboard is dat mensen dan zelf gemotiveerd worden om het juiste te doen. Want dan wordt het iets waar we met z'n allen achter kunnen staan. Van, jongens, laten we zorgen dat we samen die prevalentie omlaag krijgen. En dan ga je dus op basis van die prevalentie andere maatregelen voorstellen. Bijvoorbeeld bij een prevalentie van 30%, horecagelegenheden binnen helemaal dicht. Ja, en buiten op het terras bijvoorbeeld 75%. Prevalentie heel laag, jongens, alles open. Prevalentie 50%, oké, dicht, thuis blijven. Snap je wat ik bedoel? Het gaat om die dingen samen. Die gaan er uiteindelijk voor zorgen dat we eruit komen. En waarom? En daarom is ons onderzoek over luchtvochtigheid zo belangrijk. Doordat zij dit getweet hebben, bevestigen zij dus ook wat wij noemen seasonality. Zij bevestigen dus dat je door het weer ook kan voorspellen. Okay. Nou, ik voorspel al lang van jongens, let nou op, oktober is regenseizoen, pas nou op, het gaat dan stijgen. Ja. Vorig jaar oktober was het zo. En ik voorspel dat het dit jaar oktober weer zo gaat zijn. Dus daarvan vind ik daarom dat juist nu zoveel mogelijk regels vrijgelaten moet worden. Want de kans op besmetting is nu heel klein. Laat mensen vrij, zodat als oktober komt en er zijn niet genoeg maatregelen geïmplementeerd. Want we hebben het wel zelf in de hand. Hè. Kijk, als ze al mijn adviezen opvolgen, dan in het departement zeggen, nosta scapa. Hè? Dan heeft Curaçao in oktober geen probleem en de omliggende landen wel. En daarom denk ik, jongens, doe dit nou. Want als het overal fout gaat, dan wil men juist naar Curaçao komen. En daarom zeg ik, ik adviseer wat ik al zei, 2 eilanden. De keerzijde is ook waar. Die eilanden gaan het doen. Als Curaçao het niet doet, dan voorspel ik je ook dat die toeristen naar die eilanden gaan en niet naar Curaçao. Ja. Zo simpel is het ook. Dus daarom hoop ik oprecht dat ze dit doen. Maar dat we dus dan ook in oktober, als die maatregelen onvoldoende zijn en die prevalentie stijgt, dat we mensen alvast kunnen voorbereiden. Van jongens, let op, oktober, komt het eraan. Er is een kans dat als die prevalentie omhoog gaat, dat mensen dan ook weer met maatregelen te maken krijgen. Maar als je dat eerlijk van tevoren vertelt, dan snapt men het denk ik ook. Ja, snapt men waar ze mee bezig is, waar ze staan. Maar nu lijkt het alsof wij geen communicatie hebben, alleen maar op dagelijkse basis vertellen wat wij willen vertellen. En dat, En dan lijkt het eigenlijk alsof wij lastig zijn, hè? Ja. Maar weet je, dat is een kruis die gewoon door iemand gedragen moet worden. Kijk, ik merk dat ik krijg natuurlijk ontzettend veel steun. Ik merk bijvoorbeeld dat bij 1 post, die is nu meer dan 600 keer geliked. Die was kort gezegd, ik zei van joh, jij neemt dat vaccin omdat jij bang bent. Jij neemt dat vaccin omdat jij denkt dat het jou beschermt. Nou, waarom moet ik dan een vaccin nemen om jouw angst weg te halen? Nou, die is ontzettend geliked. Waarom? Omdat ik iets verwoord op een hele directe manier die gewoon heel veel mensen voelen. Heel veel mensen hebben zoiets van, ja, inderdaad. Nou ja, en jij bent ook zo, Gravier. Af en toe zijn er gewoon mensen die, wij moeten maar degene zijn die het zeggen. Nou ja, dan krijgen wij klappen. Oké, zwaar. Ja, weet je?
Ja, precies. Nee, dus dat is, maar terug, dat is dus waarom ik ook zeg, hè, mensen, dit soort middelen is met name in gezamenlijke ruimtes. Ja, of bij jou thuis, in je airco, in je eentje. Jongens, gewoon niet doen, houd het geld in je zak. Sterker nog, heb je liever dat je dat geld in je zak houdt en wel die paar gulden geeft aan die restauranteigenaar. Ja. Want daar zit het verschil. Op scholen Dus eigenlijk zit de daar het verschil. restauranteigenaars die hebben hier een taak. Die moeten wat gaan doen nu. Als zij, kijk, dit heb ik maanden geleden al geschreven. Niks ten nadele. Nogmaals, hè, ik wil heel graag. Ik kan het niet laten. Ik wil heel graag consultant zijn bij de overheid op Curaçao. Want ja, nee, zonder dat ik consultant ben, oh my god, dan is mijn leven niet compleet. Sorry. Weet je, dus de argumenten soms, Gravier, zijn stupide. Maar anyway. Maar ik wil natuurlijk heel graag helpen. Kijk, zo simpel is het. Dat zou een eer van mijn leven zijn. Want wie kan dan zeggen dat hij zijn eigen volk zo geholpen heeft? Dat is uiteindelijk waar de kick voor mij is. Maar de keerzijde, Gravier, is ook het volgende. Hoe zeg ik dit op een politiek correcte manier? De ervaring heeft geleerd dat het blind vertrouwen op de overheid om jouw probleem voor jou op te lossen niet een goede strategie is. Want tot nu toe is de horeca failliet. Bijna door die aanpak. Dus ik heb maanden geleden al een post geschreven en die komt er kort gezegd op neer. Loop eens een keer weg bij je keyboard, get off your ass en ga het zelf oplossen. Ja, want we kunnen met z'n allen slachtoffer spelen. Kijk jongens, het is heel simpel. Het is echt heel simpel. Uiteindelijk hebben we het zelf in de hand. Dus als de horeca niet dicht wil in oktober, en zo simpel is het, dan gaan ze dit protocol, wat nogmaals Harvard, Yale, Columbia, Virginia Tech, niet een of andere wappie, nee, de crème de la crème die hiermee bezig is, die adviseert dit. Dan ben je achterlijk, sorry ik het zeg, als je dit niet doet. Want een gewaarschuwd man telt voor 2. En niemand wil dat Edzard in oktober zegt, I told you so. Want for the record, I will say, I told you so. En ik zal het ook zeggen, hè? Ja, dat is precies. Ze zijn gewaarschuwd. Ja, dus mijn advies is, kijk naar organisaties als Chata, die vereniging van restauranthouders die laatst een filmpje hadden over vaccinatie. Nou, dan zeg ik, jongens, nogmaals, ik ben niet tegen dat vaccin, maar het is en. Dus zij moeten naar de overheid gaan, zij moeten tegen de overheid zeggen, hey, wij willen dit, wij willen die purifiers hebben. Kijk, water is een levensbehoefte tegenwoordig. Elektriciteit is een levensbehoefte tegenwoordig. Waarom is veilige lucht niet een levensbehoefte? Die is net zo belangrijk. De overheid is daar, vind ik, voor verantwoordelijk. Zeker aangezien die organisaties geen geld hebben. En dan gaat de overheid bewegen. Maar het moet wel vanuit de mensen komen. Kijk, het zijn politici, die denken in stemmen. Ja. Die noodwet is ook aangepast in november, omdat die film van mij 50.000 keer bekeken is. En iedereen's WhatsApp, iedere politicus kreeg 50 WhatsApps die dag. Hey, jongens, vervelend of niet, noodwet is wel aangepast daarna. Hè? Dus als iedereen gewoon nu gaat appen naar alle politici en die gaat zeggen, hey, dit wil ik, joh, geloof me, dan gebeurt het. Als je het niet doet en je kijkt alleen maar naar Gravier en Edzard op Entrevista Cool, maar je doet daarna geen reet, ja, dan moet je ook niet klagen straks als het fout gaat. Hey, onze tijd is al lang voorbij, nu zie ik dat. Normaal gesproken doen we deze programma een half uurtje. Maar ik weet niet wat er aan de hand was vandaag, dat we zo lang zijn geweest. Ik weet het wel natuurlijk. Het was zo ik lul te veel. Nee, het is zo interessant. Maar ik moet jou bedanken dat we deze programma konden maken. Elke zondag, mensen, hebben wij in de ochtend, of in de middag van Nederland, om 12 uur een Nederlands programma. Dan kunnen wij ook met onze Nederlandse publiek erover hebben. Ik ben hartstikke dankbaar dat wij een aantal mensen die elke zondag deze programma willen hebben. Het is niet makkelijk, moet ik zeggen, om Nederlandse gasten te bereiken. Dus als jullie ons hiermee willen helpen, graag. Ik zal het nogmaals benoemen. Ik ben op zoek naar Sivana Simon. Ik heb 6 mails uitgedaan, waarvan op eentje gereageerd was, maar helaas geen Sivana Simmons zelfs om mee te spreken. Ik weet dat over een
anderhalve week is een delegatie vanuit... dan gaan ze boos op mij worden, maar ja, ik weet het wel. Er is een delegatie vanuit Curaçao komt naar de Eerste Kamer. Er is daar een vergadering. Dus jullie mogen boos zijn. Ik weet dat jullie eraan komen. Ik weet ook dat er discussies zijn binnen het parlement, omdat niet iedereen blij is, omdat ze niet met z'n allen mogen gaan. Er zijn één parlementlid die graag wil reizen, die graag naar Nederland wil, maar die kan helaas niet erbij zijn. Dus ik hoop dat ik na dat vergadering ook wat meer mensen vanuit de Nederlandse politici krijg om te benaderen. En wij willen graag deze programma elke zondag blijven doen. En zolang jullie ons helpen met gasten opzoeken, is het natuurlijk haalbaar voor ons. Edzard, hartstikke bedankt dat je vandaag met ons deze programma hebt gemaakt. En ik denk dat we heel veel hebben geleerd. Wat ik zeker erover wil weten is hierover. Laat me even sharen, want mensen moeten het ook zien om eraan te denken. We moeten meer hierover weten, Edzard. We moeten echt meer over dit spray. Want het is handig zo te zien. Je kan het zo in je broekzak hebben. Dus, en dan kunnen wij weer handen schudden. Ik zal er graag meer over vertellen. Oké. Hey, hartstikke bedankt. Tot de volgende keer. Ciao, ciao. Oké. Mensen, dank je voor het nós. Nós bij sign off. Coördinatie voor donation. Jouw donatie voor de interview. Op interviewstoel.com zie je een link. Staat Krese. Krese. En daar kan je klikken. En natuurlijk vanuit daar kan je ook bijdragen voor de interviewstoel. Ik zie hier, wie is die man at Sada Valley? Dan mag je even gaan googlen. Dan is dat antwoord makkelijker te vinden, Laurie en Engelhard. Ga maar even googlen of kijk even op @sad.com. Oké, mensen, doei, tot morgen weer. Vandaag is het familiedag, dus tot morgen.